We staan hier op de Marnewaard. Waar staan we hier voor? We staan hier om vliegtuigen te fotograferen en parachutisten te filmen die uit het vliegtuig springen voor oefening Falcon Leap. En zoals u ziet zijn heel veel mensen die hier op de been zijn om foto's te maken, video's te maken. Dat is gewoon prachtig om te zien. Dat gebeurt niet alle dag zo'n oefening, of wel? Nee, dat gebeurt niet elke dag inderdaad. Meestal is het 1 keer per jaar dat het hier gebeurt en dat trekt heel veel aandacht. Dat is ook heel belangrijk voor Defensie natuurlijk om dit soort dingen te oefenen. En de burger krijgt er ook hoogte van, dus die krijgt het ook mee. Vliegtuigen op lage hoogte over het land heen. Maar het is natuurlijk wel heel belangrijk voor Defensie dat dit soort dingen gebeuren. Doet alleen Nederland eraan mee of zijn er meerdere landen die meedoen? Nee, er zijn meerdere landen die meedoen, zoals de Amerikanen, Roemenen, de Grieken, de Britten. En ja, het is eigenlijk een soort van internationale oefening.